Januari is echt de planning dat we dat zeker rond hebben. We staan hier bij het busstation Westerschelde-tunnel. Wat is de bedoeling met dit station de komende jaren? Nou, we hebben afgelopen week gepresenteerd dat we graag zouden willen verplaatsen van deze plek naar dichter bij de binnenstad. Dat is één. Dat is eigenlijk de grote sprong, de aankomst van de bussen. Die willen we verplaatsen. We hebben deze plek uiteindelijk nog wel nodig voor een kleine overstappunt. Voor mensen die uit West-Vlaanderen komen en door de tunnel willen. Die hoeven dan niet helemaal naar de binnenstad. Dus de plek zal blijven bestaan, maar in een heel veel kleinere vorm. Dus zoals we het in Terneuzen zien, hubs zijn eigenlijk de wat grotere plekken waar buslijnen samenkomen. Maar waar ook andere vervoersmiddelen samenkomen. Dat zijn eigenlijk de grotere plekken waar je kan parkeren, waar de fiets kan stallen. Waar je ook een fiets kan meenemen. Auto's kunnen genomen worden, deelauto's. Maar waar ook de bus samenkomt. En nu is het de bedoeling dat je dus binnen 500 meter van je voordeur kunt opstappen. Die komen straks iets meer dan 150 door de hele gemeente verspreid te staan. Daar kan je inderdaad, binnen 500 meter kan je straks, en dat heet flex, op de wat kleinere voertuigen opstappen om naar die grotere lijnen of andere plekken vervoerd te worden. De flex-taxi, dat is eigenlijk het kleinere vervoer, mag geen concurrentie zijn van de grote lijn. Maar het is eigenlijk die breintje van de plek waar nu helemaal geen lijn komt, naar de dichtstbijzijnde plek waar wel een buslijn komt. Dus, ik begrijp dat het op Schouwen-Duiveland al uitgeprobeerd is, hè, dit hele systeem. Klopt, daar zijn we begin dit jaar begonnen. Samen met de gemeente Schouwen-Duiveland en met de provincie en alle gemeenten zijn we daar kijken we daar echt enthousiast naar. En ook vlak voor de zomer zijn we ook gestart op Noord-Beveland. En zo komen we steeds verder naar onder in de provincie om het hele nieuwe systeem uit te rollen. Ja, dan wil ik natuurlijk weten, wanneer komt dat dan hier in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, nou, eigenlijk zodra het systeem live is, dus dat is hopelijk dit najaar, moeten alle borden er staan. En eigenlijk vanaf de dag dat wij lanceren van nu kan het, kan je daar beginnen opstappen. Ja, het klinkt heel ambitieus. Wordt het nou ook duurder voor de reiziger? Voor de reiziger niet, want eigenlijk we hebben de bedragen die wij als gemeente altijd al inleggen op WMO en jeugdzorg en leerlingvervoer. De provincie legt altijd al in op de concessie voor de grote buslijn. Eigenlijk al die bedragen samen, we gaan met hetzelfde bedrag gaan we meer vervoer regelen. En voor de reiziger is dat tegen OV-tarief en dat zien we nu ook al op de andere plekken waar het al rijdt. Dus voor de reiziger wordt het niet duurder, wel bereikbaarder.